Goedemorgen. Hi. Heb je een tafeltje voor 2? Hallo allemaal, Dutchies to be. Ja, ik heb een paar nieuwe dingen op mijn achtergrond. Allereerst dit mooie, fantastische letterbord. En mijn nieuwe logo. En hier ben ik super blij mee. Afgelopen maandag ging ik met mijn vriend buiten de deur ontbijten. En wij hebben dit gefilmd, zodat ik jullie kan laten zien wat voor zinnen je kunt gebruiken als jij ergens wilt gaan eten of wilt gaan drinken. En dat je ook beter begrijpt wat de serveerster of de ober aan jou vraagt. We gaan nu eerst direct kijken naar onze video. En na deze korte video zal ik de belangrijke zinnen nog een keer herhalen. En samen met jullie leren. Dus, laten we beginnen. Habibi, Ja? zullen we ergens buiten de deur gaan ontbijten? Ja, lekker. Goeie idee. Oké, leuk. Laten we gaan. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Heb je een tafeltje voor 2? Tuurlijk, jullie mogen achter je gaan zitten. Oké, dankjewel. Zullen we dit tafeltje nemen? Ja. Ja? Mogen wij de menukaart alsjeblieft? Tuurlijk, ga ik Ja? even voor je pakken. Ah, dankjewel. Wat voor ontbijtje zal ik nemen? Ze hebben een ontbijtje met croissant, met toast en een gekookt ei en roomboter. Dat kan ik niet eten. Boterhammen. Misschien de boterham met hummus. Hebben jullie een keuze kunnen maken? Ja, ik wil graag de boterham met hummus. Ja? Ja. Wat wil jij? Eieren. Met koffie. Graag. 1 keer toast met ei, 1 keer broodje hummus en dan een koffie. En wat wil jij drinken? Hebben jullie verse jus? Zeker. Ja? Oké, mag ik de verse jus d'orange alsjeblieft? Tuurlijk. Ja? Hoor. Wat gaan we voor jullie doen? Hallo, Hi. eentje d'orange Ja, voor mij. en alsjeblieft. americano. Voor hem. Voor hem. Dankjewel. Alsjeblieft, niet Dankjewel. van. Toast met ei en avocado. Dankjewel. Alsjeblieft. En een broodje met hummus. Ja, lekker. Alsjeblieft. Eet Dankjewel. smakelijk. Was het allemaal nog lekker bij jullie? Ja, het was heerlijk. Heerlijk. Goed om te horen. Mogen wij zo nog iets bestellen? Tuurlijk. Mag ik een cappuccino met havermelk alsjeblieft? Ja. Zeker. Wil je ook Mag ik spinazie met gember? appel en gember? Ja, ja. Tuurlijk. Zo, cappuccino havermelk. Ja, dankjewel. En het groene sapje. Dankjewel. Alsjeblieft. Geniet ervan. Dank je. Zullen we gaan? Ja? Oké. Ik ga even betalen. Hey. Ik wil graag afrekenen. Ja, gaan we doen. 29,30 Mag ik contant betalen? Zeker. En alsjeblieft. Dankjewel. Oké. Een fijne dag verder. Ja, dankjewel. Jij ook. Zoals jullie konden zien, hebben Hani en ik heerlijk ontbeten. En misschien ging het soms een beetje snel. Dus daarom ga ik nu de belangrijke zinnen laten zien en jullie ook een aantal alternatieven geven die je ook kunt gebruiken. Het eerste wat ik zei toen ik binnenkwam in het café, lunchroom, restaurant, hoe je het wilt noemen. Hallo, heb je een tafeltje voor 2? Oh, en 1 ding. Wij noemden elkaar allemaal je of jullie. Maar je kunt ook u zeggen als je denkt van dat is beter in deze context. Dus dan gebruik je elke keer u in plaats van je, jij of jullie. De serveerster zei ja,
Jullie mogen achterin gaan zitten. Andere zinnen die je kunt gebruiken als je binnenkomt zijn bijvoorbeeld: hallo, ik wil graag ontbijten. Ik wil graag lunchen. Wij willen graag dineren. Of wij willen alleen een drankje doen. We gingen toen naar ons tafeltje en we gingen zitten en ik vroeg aan de serveerster: mogen wij de menukaart? En zij antwoordde: tuurlijk, die ga ik voor jullie pakken. En tuurlijk is van het woord natuurlijk en dat betekent of course. Ik was een beetje snel met mijn vraag, want meestal als de serveerster of ober naar jouw tafel komt, vragen ze: hoe kan ik jullie helpen? Wat kan ik voor jullie doen? Nou, wij gingen kijken op de kaart en daarna kwam de serveerster terug en zij vroeg ons: hebben jullie al een keuze kunnen maken? Ik zei: ik wil graag een boterham met hummus. We kunnen ook zeggen een broodje hummus in plaats van boterham. En Hani zei: eieren met koffie graag. Eggs with coffee, please. Een andere manier om te zeggen wat je wilt is: mag ik een broodje hummus? Of doe mij maar een broodje hummus. Je kunt ook vragen stellen. Wat ik bijvoorbeeld vroeg was: hebben jullie ook jus? Dus jus d'orange. Jus d'orange, orange juice. Wij gebruiken heel chic het Franse woord. Of misschien wil je weten welke ingrediënten er in een gerecht zitten. Dus je kan bijvoorbeeld vragen: wat zit er in de tomatensoep? Nou ja, tomaten, maar misschien ook vlees. En ik wil dat bijvoorbeeld niet. Of wat ik heel vaak vraag is: hebben jullie ook veganistische opties? Dat kan ook zijn: hebben jullie kosheren opties, vegetarische opties, glutenvrije opties, halal opties? Als dan de serveerster of ober jouw drankje of jouw gerecht brengt, dan vragen ze meestal: een jus d'orange. Ja, voor mij. De Americano. Ja, voor hem. En dan als je gaat eten, eet smakelijk of geniet ervan. Enjoy it. Meestal komt dan tijdens de maaltijd de serveerster of ober en die vraagt: is alles naar wens? Of is het allemaal lekker? En aan het eind vragen ze meestal nog een keer: heeft het allemaal gesmaakt? Oh ja, het was heerlijk. Njam, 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 njam. Ik vroeg daarna: mogen wij nog iets bestellen? En aan het eind, als je wilt betalen, dan kun je zeggen: ik wil graag betalen. Of ik wil graag afrekenen. Garçon, garçon, de rekening alstublieft. Nee, dat zeggen we niet. Maar je kan wel zeggen: mag ik de rekening alsjeblieft? Dan noemen ze het bedrag. Voor mij was het €29,30. Dus zij zei 29,30 bij elkaar. En ik vroeg: mag ik contant betalen? En dan: ja. Heel veel Nederlanders geven echt wel een fooi. Dus voor mij, ik gaf cash en ik gaf haar €4,50 extra. Maar als je bijvoorbeeld pint, kun je zeggen: maak er maar 34 van. Dan pin je de fooi extra. Dat gebeurt heel veel. Een andere manier kan ook zijn dat het €28 is en ik geef €30 en ik zeg: laat de rest maar zitten. Of het is goed zo. Dus op die manier kun je dan ook een fooi geven. Dit waren de zinnen. Als je wilt, kun je naar mijn Patreon pagina gaan. Daar heb ik alle zinnen in een bestand gezet en die kun je gratis downloaden. Voor de studenten die zich hebben ingeschreven voor de beginnerscursus, dit is les 23. Dus in de beginnerscursus staan extra zinnen, een extra dialoog, een extra audiobestand en nog heel veel
andere leuke dingen. Dan nu als huiswerk voor hier. Misschien ga je nu in de coronatijd niet buiten de deur eten of drinken. Maar als je dat wel doet, of als je dat later weer gaat doen, dan wil ik jullie uitdagen om de zinnen te gaan gebruiken die ik jullie vandaag heb geleerd. En schrijf in de reacties of je dat al doet of deed. En anders of je dat ook gaat doen. Wil je nog meer Nederlands leren en ben je nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Doe dat dan nu. Ik zie jullie dan heel snel in de volgende video. Ik wens jullie een fantastische dag en tot snel. Doei!